De eerste voortekens binnen goed. Ik maak flink schraapje om de rutenskien te krijgen en de thermometer stiet aardig onder nul. Op aard. Ik zocht eerst bij de ijsbaan van de Jouwer en zocht er zo de hikke giet iepen. De ijsbaan laat erbij als een spiegel, maar kinderen ook op rieden worden. Nou, het is een wat 4 centimeter, fjouwer en een heel. Dit lijkt wat in een leid, ik weet het net wat het is. Maar we moeten minimaal 8 centimeter ijs. We hebben de cursus van de KNSB gehad, van een ijsmeester. En hij is goed op het hart drukt. We moeten wel om eens verantwoordelijkheid denken. Ja. Dat doe ik wel, hè. Dan maar terug naar Oude Haske. De ene naar de orenauto stapt bij het naar de wiert om het ijs te keuren. Zou het je dan wel kennen? Het is nog net goed. Nee, ken het? Het is nog te petit, ja. Maar ik geen wel waarom, want het is gewoon net goed. Maar toch elke dag even Sjen altijd ken? Alle dagen even Sjen, ja. Dus voorlopig hebben we nog maar voor mij op kunstijs. Dus we gaan vanmiddag nog even naar 12. Ik hier nog maar een paar dagen geduld waan. Maar de matten joert toch meestal op reden staan? Mijn laatste stap is 12 keer. Tja, kan ik wel eens een dregenzaak worden. Maar dan krijgt Boeten het Warp aan de orenkant van de Sneldiek, zag ik dit winske tafereel op de Leienpoel. Het kan net mis, je wordt rieden. Ja, het ken je wel. Ja. Het hier uit een centimeter is 4 wies. Waarom kent nou je wel en bijvoorbeeld naar wie het net? Ik ben net op Nanewiet geweest, maar ik moet er wel bij zeggen dat hier nou net meer dan 20 centimeter waterplan stiert. Dat scheelt niet nog. Het ijs hier hartstikke goed. Ja, mooi ijs, geen spark is erin, geen rare plakken, je kunt je prima rijden.